De sobere roffel van de Tifa Totobuang groep begeleidde de deelnemers aan de stille tocht ter nagedachtenis aan de 26-jarige Talita van Limbeek, die vorige week door een misdrijf om het leven kwam. De tocht nam een aanvang bij de ijsbaan aan de Sluiskade Zuidzijde en voerde via de Celebestraat, waar Talita's ouderlijk huis staat, naar het huis waar Talita woonde aan het Waagplein. Meisje, wat zou jij gevochten hebben voor je leven? En wat zou jij in angst hebben gehad? Dit heb je zo niet verdiend, echt niet. Dit had nooit mogen gebeuren. Jouw verliezen heeft niet alleen een impact op je familie en vrienden, maar ook op de hele gemeenschap van Almelo. Het is hartverscheurend. Je bent nu een glinsterende ster in de hemel. Je zal altijd herinnerd blijven als de lieve, stille, maar altijd vrolijke Talita.